Vandaag spreken we meester Nasna Isaac, fiscaal jurist bij HBN Law & Tax, over een fundamentele hervormingsvraag. Is het tijd om het wereldinkomstenstelsel los te laten en over te stappen op een territoriaal belastingstelsel? We bespreken het pleidooi van collega Kenswil, reflecteren op ervaringen met de recente BTW-invoering en bekijken waar winst te behalen is op ons belastingbeleid. Dit is Supreme Exclusive. Mevrouw Isaac, welkom in Supreme Exclusive. Fijn dat u er wilde zijn om ons te spreken over een nogal actueel onderwerp, belastingen. As we speak zijn we midden in hervorming van ons belastingstelsel. En dan valt op dat meester Kenswil, ja, we maken vaak die vergissing, hè? Kenswil, een stuk schrijft, een opvallend stuk. Die u vast en zeker ook wel heeft gelezen. U kent meneer Kenswil ook heel goed. Die dus pleit voor een territoriaal belastingstelsel tegenover dus een wereldinkomstenstelsel. Voordat we, ik ga vragen om daarop in te gaan, kunt u misschien toch uitleggen wat precies een wereldinkomstenstelsel is? Want ik heb bijvoorbeeld persoonlijk van die term gehoord, terwijl we er waarschijnlijk al jaren mee werken. Exactly. En ten opzichte van dus een territoriaal belastingstelsel. Ja, ik denk dat we kunnen beginnen bij de inkomstenbelasting die wij in Suriname kennen. Dat is eigenlijk, stamt af natuurlijk uit het ouderlijk Nederlands stelsel. Onze oude wetgeving inkomstenbelasting dateert van 1922. Kijk. Onze inkomstenbelasting die ziet op zowel lichamen als natuurlijke personen. Wat betekent dat dan ook? Dat je alle inkomsten van ingezetenen, van binnenlandse belastingplichtigen in Suriname gaat belasten. Dat betekent dat je ook als je in het buitenland inkomsten vergaart, dan wel lonen, je werkt elders, maar je woont in Suriname. Dat je toch wel belast wordt in Suriname. Dus dat betekent dat je waar je ook ter wereld werkt, je in Suriname belast wordt. En dat wordt bedoeld met het wereldinkomen. Ja, en dan het territoriaal belastingstelsel, wat houdt dat precies in? Nou, eigenlijk zegt het al, hè. Het is vanzelfsprekend. Je kijkt echt alleen maar naar het grondgebied Suriname. Wat ga je daar belasten? Wat zijn je verdiensten in Suriname? Ik heb een onderneming in Suriname. Dus ik ga alles wat hier gebeurt, je bron ligt in Suriname, dus je gaat alleen maar dat belasten. Je werkt in Suriname, dus je gaat alleen maar dat belasten. Dus wat jij elders doet, anywhere, in Amerika, dan wel in Nederland, elders, dat hoef je dan niet mee te nemen in het belastbaar inkomen in Suriname. Ah. Dus dat zou eigenlijk een voordeel opleveren voor velen. Voor? Voor velen. Oké, ja, goed. Ja. U bent eigenlijk al een beetje aan het ingaan op het pleidooi. Misschien kunt u toch de kern van wat meneer Kenswil of meester Kenswil voorstelt uitleggen. Ja, kijk, hij maakt daar zeker een punt mee. Onze Belastingdienst, ik wil natuurlijk... Ze doen het goed, maar nog altijd kampen wij met een tekort aan goed personeel, know-how. We hebben natuurlijk ook geen fiscale opleiding, tenminste sinds kort wel. Maar we hebben ook, wij hebben natuurlijk allemaal in het buitenland gestudeerd. En dat komt nu eigenlijk pas dat de mensen hier lokaal ook gebruik kunnen maken van fiscale studies en dergelijke op scholen. Je hebt natuurlijk een tekort aan know-how binnen de Belastingdienst. En dat maakt dat je ook als het gaat om handhaving, dat het lastiger gaat. Ook
het land draait op belastinginkomsten. Het land zou moeten draaien op belastinginkomsten. De vraag is in hoeverre dat gebeurt. Want een van de belangrijke functies van belastingen zijn budgettaire functie. En je hebt de instrumentele functie en je hebt nog een andere functie, maar die zijn de meest belangrijke. Als je kijkt naar de budgettaire functie, dan vraag je je af in Suriname of daar wel aan wordt voldaan. Kijk, we hebben recentelijk dat artikel gehad over de BTW. Je ziet de prognoses versus de werkelijke inkomsten. Nou, BTW doet het goed. Sinds 2023 zijn ze er. Klopt. Ik denk niet dat ik dat kan zeggen van de inkomstenbelasting. Dat wij elke persoon die in principe inkomstenbelasting zou moeten betalen, dat ook doet. Waar ligt dat aan? Ik denk zelf aan het tekort aan know-how, mankracht binnen de Belastingdienst. En dat je dan natuurlijk ook wat minder belastingplichtigen kan identificeren. Hè? We zijn recentelijk natuurlijk overgesnapt naar een online portaal. De BTW, yes, is een mijlpaal. 2023 voor het eerst digitalisering. Je mocht de registratie online doen en ook je maandelijkse belastingplicht. Dat is echt, als je spreekt over de eenvoud, dan is dat het. Voor de inkomstenbelasting beginnen wij nu pas. Dat betekent dat je tot en met het belastingjaar 2024 in principe alles nog in hardcopy moet doen. Ja, als je letterlijk papier invullen. Ja, precies. Als je naar de Belastingdienst gaat, dan zie je nog stapels. De vraag is, wanneer wordt dat afgehandeld? Wanneer wordt daarnaar gekeken? Is er tijd om andere belastingplichtigen te identificeren binnen het grondgebied van Suriname? Ik denk dat dat niet volledig wordt benut. Toch? Dus, en daar heeft meneer Kenswil het ook over. Het werkt niet. Het wereldinkomen, dat werkt niet. Je kan al niet op je eigen grondgebied iedereen zover krijgen om belasting te betalen. Ook het belastingmoraal, daar moet aan gewerkt worden. Dat is allemaal linked to each other. Dus ik denk dat de digitalisering, ook qua inkomstenbelasting, de loonbelasting is in 2024 ook online en de inkomstenbelasting is as of this year. Dat betekent dat de controle vanuit de Belastingdienst ook sterker wordt en makkelijker. Want je hebt alles, je hebt hem online. Dus ik denk zelf dat dat inderdaad een plusje zal zijn. Ik weet niet in hoeverre wij al de belastingplichtigen kunnen identificeren of willen identificeren. Ik zeg het voorzichtig. En, Want ook daar loopt het mank. Ja, maar heeft dat te maken met die capaciteit die er niet is? Of de wil niet om die mensen die belasting moeten betalen achterna te gaan? Ja, dat is nog altijd een vraagteken. Waar ligt dat precies aan? Ik denk sowieso aan mankracht. Ja? Je ziet dat het bij de BTW toch wel verandert. Ze hebben recentelijk ook, ik denk een maand geleden, hebben zij aangegeven bedrijvenbezoeken te doen. Daar zijn ze mee begonnen en ik denk dat dat wel een goed punt is om bedrijven te bezoeken. Er zijn natuurlijk, kijk naar een KKF, hoeveel bedrijven zijn geregistreerd? Zijn ze wel allemaal geregistreerd bij de Belastingdienst? Wordt er een link gemaakt? We zijn nu bezig met de digitalisering. Waarom wordt er niet gekeken naar een KKF versus Belastingdienst? En de link wordt gemaakt daarmee. Toch? Dat zou alleen maar het zou alleen maar de budgettaire functie ten goede komen, lijkt mij. Ja. Dus terugkomend op het artikel van Siegfried, dat denk ik dat op korte termijn zeker kan werken. Maar ik denk on the long term dat we toch wel het wereldinkomen willen handhaven. En dat heeft meer te maken, maar anders loop je natuurlijk ook zoveel belastingopbrengsten mis. Ja, dus on the short term, kijk, ik geloof niet, ik denk dat we allemaal groeien. Ik denk ook dat de Belastingdienst groeit en met name ook door de digitalisering. Dus yes, op korte termijn territoriaal. Maar goed, je wilt, de inkomstenbelasting stamt van 1922 met enkele aanpassingen tot, welk jaar zitten we? 2025. Ja. Dus ik zou zeggen, let's keep it that way. Of investeren in die belastingdienst. Exactly. Om mankracht, capaciteit, noem maar op,
systemen in te voeren. En ook de improvement of inkomstenbelasting. Denk aan investering, faciliteiten. Hè? Dat heb je natuurlijk weinig. Er wordt vaak gedacht aan, we gaan dit voor de ambtenaren doen, we gaan dat voor de ambtenaren doen. Maar wordt er wel gedacht aan de bedrijven? Wordt er wel gedacht aan de bedrijven die morgen willen starten met een onderneming, dat ze een bepaalde aftrek krijgen, een investeringsaftrek of een of andere faciliteit, of een bepaalde vrijstelling. Belasting betalen aantrekkelijk maken in principe. Als mensen een deel van hun belasting terugkrijgen, precies. Dan zijn ze ook eerder geneigd om het ook te willen betalen. Ja, er is een investeringswet, een hele oude, verouderde investeringswet. Er ligt een draft investeringswet op de tafel. Dus we moeten nog even kijken in hoeverre dat wordt goedgekeurd, approved. Maar dan nog zou ik zeggen in de inkomstenbelasting. En we kijken natuurlijk af van wat er natuurlijk elders gebeurt. Je hoeft het wiel niet opnieuw uit te vinden. Je moet juist leren uit de fouten van wat anderen hebben gedaan. Je hoeft het niet helemaal gedetailleerd te doen, zoals in Nederland bijvoorbeeld. Hè. Dat is natuurlijk vaak onze referentie, omdat het ook vandaar afstamt. Ja. Maar maak het wel makkelijker. Keep it simple. Zorg ervoor dat de mensen die je hebt het ook begrijpen, zodat ze ook beter kunnen handhaven. Zeg ik altijd. Dus ik denk dat onze inkomstenbelasting zeker een wassie nodig heeft. Kijk. Kijk. Ik denk dat ze zeker een wassie nodig heeft. Ik zou zeggen, laten we beginnen met het stimuleren van investeringen in Suriname. Dat is wat wij op dit moment nodig hebben en willen. Ook met de opkomst van de olie en gas. Wat ga je betekenen voor die bedrijven, de lokale bedrijven? Ze praten allemaal over local content. Maar is er gekeken naar de fiscale faciliteiten voor die ondernemers? Ja, loopt de wetgeving bijvoorbeeld ook synchroon? Exactly. Je ziet vaak dat de buitenlandse maatschappijen toch wel voorop staan. In vergelijking tot de lokale ondernemers. Dus bepaalde vrijstellingen gelden daar wel. Natuurlijk uiteraard onder voorwaarden. Maar waarom ook niet voor de lokale? Okay. Dus ook daar zal er naar moeten worden gekeken. Ik hoor u dus zeggen, capaciteit versterken, wetgeving aanpassen, om dus eigenlijk het territoriaal stelsel op een goede manier te kunnen invoeren. Zijn er ook andere risico's, eventueel sterktes, dus ten opzichte van dus die risico's, die het territoriaal stelsel met zich meebrengt? Ik denk dat we in het verleden juist zijn gaan kijken. Ik denk, even kijken, over 2-3 jaar, nee, iets langer. Dat wij juist het territorialiteitsbeginsel, dat we ook in Suriname zijn gaan kijken van de werknemers die uit het buitenland komen om te werken. Als je op het grondgebied, maar dan ga je ook kijken naar de definitie van wat wordt verstaan onder Suriname. Neem je ook dat wat daar buiten gebeurt, buiten de letterlijke territoriale water van 12 zeemijl, wat gebeurt er daar? Er zijn de mensen die werken op de olieplatforms, zijn zij ook belast? Yes or no? Ja. Nou weet ik het niet uit het hoofd, maar een paar jaar geleden is er een wet geïntroduceerd en ook goedgekeurd en geïmplementeerd, waarbij ook die mensen in de heffing worden betrokken. En, dat is nu al een feit? Ja. Oké. Dus we beginnen eigenlijk al met die dus we gaan al steeds, precies. Dus wij gaan eigenlijk al naar buiten toe, kan je zeggen, toch? Even losgezien van het wereldinkomen. Ja. Dus ik denk, ik denk dat hetzelfde territorialiteitsbeginsel op korte termijn zou werken. Omdat dan wordt gewerkt aan de capaciteit binnen de Belastingdienst. Maar ik denk aan de long term dat de belastinginkomsten mis gaan lopen. Ja, dus we zullen het successievelijk moeten gaan invoeren of overschakelen op dat systeem. Totdat we alles in place hebben om het echt full force te kunnen doen. Dus in principe hoor ik u zeggen in uw analyse van doe het geleidelijk aan, want het gaat uiteindelijk wel voordelen opleveren, maar we moeten het goed doen. We moeten wel in staat zijn om het te kunnen handelen.
Goed, kunt u misschien voorbeelden geven van landen in de wereld waar het wel met succes is ingevoerd? Ik meen te herinneren dat het in Singapore, Singapore, ja. een van de landen waar het wel werkt. Dat is natuurlijk ook een rijk land. Ja. Dus ik denk dat Maar ze waren ook precies, een derde wereldland. Ja, maar ik denk dat zij het met hun eigen grondgebied wel kunnen maken. Maar ik denk dat wij wel de wereld nodig hebben. Ja. Dus best practices zouden we dus wel van wij hun... zijn natuurlijk klein. Wat meneer Kens wil ook al aangeven. Kleine open economie. Ik denk dat wij de wereld wel nodig hebben. Goed, ik wil naar een andere belastingvorm. U heeft het al een beetje besproken, de BTW. Hebben we gehad dus sinds 1 januari 2023. Als vervanging van dus die omzetbelasting. U was er al een beetje mee begonnen, maar hoe evalueert u die invoering van BTW tot nu toe? Nou, ik zeg ja tegen de BTW. Dat heb ik ook al reeds eerder aangegeven. En ik moet zeggen dat dat een van de betere belastingen zijn tot zover. Als je in vergelijking tot de andere belastingen, de inkomstenbelasting, de huurwaardebelasting, de vermogensbelasting. Dan denk ik dat de BTW, en zoals je ook ziet qua inkomstenbron, dat het ook prima werkt. Je ziet dat er meer wordt verdiend dan de prognoses. Dus met de BTW probeer je natuurlijk ook een grotere groep te raken. Hè? Het klinkt even negatief, maar de consument betaalt uiteindelijk. Ja. De BTW is een verbruiksbelasting, het is een indirecte belasting waarbij je eigenlijk elke transactie belast. Elk goed dat je hebt verkocht, elke dienst die je hebt geleverd, ga je belasten. Dat was met de omzetbelasting niet zo. Daar was er echt een beperkte lijst van diensten en dat ging je belasten. En dan was er natuurlijk een heel groot deel dat je niet ging belasten. Ja. Het voordeel van de BTW in vergelijking tot de omzetbelasting kende dat deels. Ze kenden ook een vooraftrek, maar alleen voor fabrikanten. Hoeveel fabrikanten hebben wij nou in Suriname? Ja. De BTW, het voordeel daarvan is dat jij de belasting die je hebt betaald op je aankopen, je inkopen, de input VAT, in mindering mag brengen op de BTW dat jij weer in rekening brengt bij jouw diensten dan wel goederen. Dat levert zeker een voordeel op. Dat betekent dat uiteindelijk elke schakel wordt belast en uiteindelijk drukt het op de consument. Ja, maar dan is dan ook die kritiek die je zo'n beetje hoort in de samenleving dat er dubbele aanslagen zijn. In hoeverre klopt die kritiek? Deels. Kijk, ik heb de paniek al vaker gehoord. Dat was vooraf ook al. We zitten natuurlijk in een land met heel veel onzekerheid. Dat zorgt ook al voor prijsopdrijving. En BTW komt, dus iedereen gaat hun prijzen gelijk omhoog stellen. Want ze weten niet wat het betekent. Maar zuiver gezien zou een BTW dat niet mogen doen. Ook omdat je ervoor aftrek hebt. Maar waar ik het ook niet mee eens ben, is dat je in de wet BTW dus, je hebt de vrijstellingen, je hebt het 0% tarief, je hebt het 10% tarief, je hebt het 5% tarief en het 25% tarief. Why? Waarom zo ingewikkeld? Dat betekent, en met name de vrijstellingen, als het gaat om het prijsopdrijven, dat het moment dat jij denk aan ziekenhuizen, onderwijsinstellingen, zij zijn vrijgesteld. Het moment dat jij gaat presteren, vrijgesteld. Maar het moment dat jij bepaalde zaken gaat kopen die onderhevig zijn aan de BTW, toch mag je dat niet meer in aftrek brengen omdat je bent vrijgesteld. Dat is dan weer een nadeel. Exactly. En dat maakt dat het kostprijsverhogend werkt. Ja. Toch? Dus want je moet uiteindelijk wel de hogere prijzen betalen voor andere diensten,
Maar jij zelf mag niet... Exactly. En dat is eigenlijk de clinch, kan je zeggen. En daarom had ik in het begin ook al gepleit voor... laten we niet gaan voor de vrijstellingen. Laten we ook niet gaan voor al de bijlagen met al de percentages. Hè, maar laten Pleit we je voor gaan 1 percentage? Of? voor 1 reguliere percentage Dus- en het 0%. Dus die 0 en 1 Ja. percentage aan. Het voordeel bij het 0% is dat je wel je vooraftrek in aanmerking kan nemen. In tegenstelling tot de vrijstellingen. Ja, Hè? ja. Dat is het verschil. Dus Ja, het is wel 0, maar het is wel een tarief. Exactly. Het is een tarief. Ja. Toch? En gewoon een regulier tarief van 10%. Het was daarvoor 12%. 10% is oké. We hebben nu ook het 25% op luxe goederen. Laten we dat doen. Maar dan hebben we dan ook nog een 5%. Why? Ja, Toch? dus daar moet er iets mee gebeuren Ja. om de zaken terug te brengen naar Ja. Nou, gewoon 2, 2. eentje extra voor luxe Ja. goederen, maar niet meer dan dat. En als je al het 0% hebt, de vrijstellingen gewoon gerust weglaten. Ja. En allemaal onderbrengen onder het 0%. Maar dan hebben zij ook het recht op vooraftrek, mocht je iets willen aftrekken. Ja. Dus dat is het eigenlijk meer ten aanzien van het kostprijsverhogend verhaal. Dus ik denk dat dat een rol kan spelen. Maar de paniek ken ik. En ik denk dat dat meer te maken heeft met andere factoren dan de belasting zelf. Zoals? De onzekerheid in het land. Dus, oké. Ja. Dus dat speelt ook een En rol. politieke factoren, de andere factoren, die stel ik me heel voorzichtig. Ja, dat gezegd hebbende, we hebben de ex-minister van Financiën in zijn laatste presentatie horen zeggen dat wordt verwacht dat de staat dit jaar 5,5 miljard SAD via BTW kan innen. Is dit een realistische prognose? Ik denk het wel. Ik denk dat wel. Je ziet dat de BTW-afdeling het ook heel goed doet. Met de BTW kan je natuurlijk, wat ik al aangaf, je belast elke transactie. Dat betekent dat er een hele brede scope is die je kan belasten. In tegenstelling tot de inkomstenbelasting. Niet iedereen is ondernemer, niet iedereen ontvangt loon. Of ze zitten onder de grenzen. Maar bij de BTW kan je natuurlijk makkelijker de consument raken. Dus ik zou zeggen, nou, zeker wel. Ja. Oké, nou duidelijk. Waar heeft de overheid wat BTW betreft nog wat winst te behalen? In de inning, met name in de handhaving? Ja, je noemt het al. De inning, de handhaving. En ik zou zeggen, het identificeren van alle belastingplichtigen. Niet alleen een klein groepje, maar alle. Ja, dus hoor ik u zeggen, de informele sector die Ja, ook de goede man op de hoek. moet in principe belasting betalen. Maar dan hoor je dan ook wel bijvoorbeeld de goudsector, met name de kleine goudsector, waar er geen belasting wordt betaald. Zal er ook daar moeten maken? Ja, ik zou zeggen, dat zijn allemaal bronnen waar Suriname eigenlijk goed aan kan verdienen. En denk dan aan de budgettaire functie van het belastingstelsel. Ja. Terugkomend, om BTW in verband te brengen met het territoriaal stelsel. Zal dat stelsel de directe belastingen gaan verlagen? En hoe verhoudt zich dat met die BTW? De belastingen, de directe belasting, dan bedoelt u daarmee natuurlijk de inkomstenbelasting. Ja. Hè? Of dat de opbrengst van de belastingen gaat verlagen. Ja. Nou, ik denk niet dat dat zal gebeuren, want er wordt nu al weinig gedaan aan handhaving en inning op dat front. Het belasten van buitenlandse bronnen, kan je zeggen. Dus ik denk niet dat dat zozeer een impact zal maken op de huidige inkomsten. Ja. Ja. Goed, het volgende thema dat ik met u wilde verderop wilde inzoomen is dus die uitvoering en de capaciteit waar u het ook al een beetje over heeft gehad. Meneer Kenswil noemt met name non-compliance als een kernprobleem. Even alvast uitleggen wat is compliance en dan dat kernprobleem dat hij dus aanhaalt van non-compliance. Want hoe ziet u dat in de praktijk?
Ja, compliance is natuurlijk het voldoen aan je aangifteverplichtingen. Ja. En dan bedoelen we niet alleen aan de aangifteplicht, maar ook je betalingsplicht. Je hoort natuurlijk je administratie op orde te hebben, anders kan je natuurlijk niet de juiste aangiftes of de correcte aangiftes indienen. Werken aan de boekhouding, hè, de onderliggende onderbouwingen. Hoe kom je aan bepaalde bedragen? Dus ik denk dat wij inderdaad moeten gaan werken met z'n allen aan compliance. En dat is natuurlijk ook een taak vanuit de Belastingdienst. Ja. Om daar strenger op toe te zien, waardoor belastingplichtigen ook sneller geneigd zijn om van laten we toch wel onze belastingaangifte doen. Ja. Toch? Om het eigenlijk te stimuleren. En waar gaat het geld bijvoorbeeld ook naartoe? Vaak hoor je mensen zeggen, maar oké, nee, ik ga geen belasting betalen. Ik bedoel, gaat het in de zakken van die en die en die? Ik denk dat we op dat front natuurlijk ook de belastingplichtigen moeten laten weten van waar gaat het geld naartoe. Je gaat het natuurlijk niet in details uitleggen, maar ik denk dat je wel zichtbaar toch aan je belastingplichtige zou moeten uitleggen van hey, je hebt dit betaald, maar het gaat daar naartoe. Ja, dat heb ik met je geld gedaan. Ja, denk aan de gezondheidszorg, denk aan onderwijssystemen, denk aan je infrastructuur, denk aan de mooie wegen. Toch? Dat zijn allemaal dingen waar je in principe jouw belastinggeld naartoe moet gaan. Ja. Want je maakt er gebruik van. Precies. Toch? Dus ook daar zal digitalisering of automatisering bij helpen, want je zou eventueel weer kunnen stuiten op dat capaciteitsprobleem om die compliance. Ze ondervinden momenteel ook wat problemen. Het is natuurlijk nieuw. We hebben het digitaal systeem sinds 2023, eindelijk vanaf 2022, want de registratie moest je online doen van de BTW. Daar stuiten we nogal op problemen, maar ik denk dat we maken babyvoetstapjes. Ja. Dus dat zou ook betekenen dat het voor de mensen die daar zitten bij de Belastingdienst wat makkelijker is om te handhaven en te innen en wat sneller ook belastingplichtigen te identificeren. Ik zou daarom ook willen meegeven, waarom niet een koppeling maken naar een KKF bijvoorbeeld. Van kijk hoeveel belastingplichtigen er daar geregistreerd staan. Dat zou al een hele stap zijn. Want als je om je heen kijkt, heeft bijna iedereen een onderneming. Zijn ze ook daadwerkelijk geregistreerd bij de Belastingdienst. Ja. Toch? Dus dat zou eigenlijk een taak moeten zijn van de Belastingdienst. Ja. En dan komen we bij het politieke, waar u voorzichtig over bent. Maar politiek-economisch, we hebben nog recent de pas aangetreden president horen zeggen, we moeten onze belastinginning gaan verbeteren om meer inkomsten te halen voor de overheid. Maar dan toch, hoe beïnvloeden belastingdruk en inflatie het draagvlak dus voor die hervormingen? Met name, die op dit moment al gaande zijn. Ja, dat gaat nogal lastig. Het is nogal een uitdaging. Ik denk dat het ook een uitdaging is en zal blijven on the short term. Maar al gaandeweg denk ik wel dat wij er steeds mondjesmaat, steeds stapsgewijs daaraan moeten werken. Ook het belastingmoraal moeten stimuleren. En dan zou je uiteindelijk ook dat een belasting niet een directe impact heeft op inflatiecijfers bijvoorbeeld. Kijk, de inflatiecijfers en dergelijke op dit moment, dat zijn allemaal paniekreacties. We zitten in heel veel onzekerheid en dergelijke. Ik denk dat het allemaal daarmee te maken heeft, niet zozeer met de belastingen. Ja. Dan toch op die territoriale heffing. In hoeverre, of wat is de kans dat elites, dus aanhalingstekens, of het bedrijfsleven, het pleidooi voor die territoriale heffing ondersteunt? Hoe peilt u het? Ja, ik denk dat het niet zoveel uitmaakt. Want we hebben natuurlijk nu, kijk, als je het hebt over de elite die hier wonen, toch? Die zouden sowieso al in de heffing betrokken moeten worden.
Dus ongeacht of het beginsel, dan wel wereldinkomen, je hoort hier zo en zo al belasting te betalen, mocht jij natuurlijk een van de bronnen hebben die genoemd worden in de wetten. Ja. Dus ik denk niet dat zij zozeer daartegen zouden strijden. Ja. Ze zouden dus gewoon aan hun plicht moeten voldoen om mee te werken. Ja. Tenzij zij natuurlijk heel veel buiten hebben liggen. Dan is het territorialiteitsbeginsel natuurlijk een voordeel voor hun. Denk maar aan al de spaarrekeningen die je hebt in het buitenland. Ja. Die hoef jij dan niet meer op te geven in Suriname. Dat zou juist een zegen voor hen betekenen. Exactly, ja. Dus in de inkomstenbelasting moet je natuurlijk opgeven. Hè? Wat zijn je banktegoeden en dergelijke. Dat zou dan in principe niet meer hoeven. Maar goed, based on experience heb ik dat al tot op heden. Ik zit nu iets langer dan 10 jaar al in de praktijk. Heb ik dat minimaal gezien. Ja. Nou goed. Ietsje verder inzoomen, want u heeft dat ook al een beetje besproken. Ziet u politieke of juridische bezwaren met die territoriale belastingstelsel? Nee, dat denk ik niet. Het is meer, politiek gezien wellicht, als je denkt aan de long term, de budgettaire functie. Want je doet eigenlijk tekort aan je budgettaire functie. Toch? Je komt inkomsten mis en wij hebben het geld hard nodig. Dus ik zou dat op dit moment juist niet willen. Of tenminste, niet on the long term. Ja. En proberen toch het wereldinkomen te handhaven. Ja, begin bij oké, we gaan even kijken welke inkomsten je hebt nu in Suriname. En dat belasten. En al gaandeweg improvements van digitalisering en dergelijke. En uiteindelijk herken je de belastingplichtigen die ook buiten opereren. Ja, in hoeverre is het invoeren van andere belastingsoorten, zoals bijvoorbeeld de lang bediscussieerde onroerend goedbelasting, kan dat bijdragen aan het verhogen van de inkomsten van de staat, die ze zo broodnodig hebben? Ja, ik heb het anders genoemd. Ja. Ik noemde het grondbelasting. Ja. We hebben natuurlijk de huurwaardebelasting en de vermogensbelasting. Ik vind zelf dat het belastingen zijn die niet werken. Ze zijn heel gedetailleerd. En de vermogensbelasting is bijvoorbeeld alleen van toepassing op natuurlijke personen. Daarmee raak je dus mensen met groot grondbezit die in vorm van een stichting zijn niet. Hè? En de huurwaardebelasting, ja, de term huurwaardebelasting, daar begint het al, mijn inzien, fout. Dus ik zou zeggen, waarom niet de grondbelasting? Als je kijkt naar Suriname, zie je heel veel boedelkwesties, heel veel gronden, heel veel percelen. Waarom geen grondbelasting op basis van vierkante meter? Waarom niet belasten een fix tarief daarvoor en dan in rekening brengen aan de owner? Hoe zou dat moeten werken in de praktijk? Ja, en een koppeling maken met GLIS. GLIS heeft natuurlijk alle informatie. Overzicht, ja. Exactly. Kadaster. Exactly. Ze hebben een online, dus we moeten werken aan een online klapper. Dus ook digitaliseren daar? Ja. En een koppeling maken. En dat betekent dat je ook alle percelen kan identificeren met hun owners en die dan een grondbelasting betalen. En dan heb ik het vermoeden dat je dan ook de boedelkwesties sneller opgelost krijgt. Want ja, wie wil het nou betalen? Van hier, het perceel is van jou. Dus dan gaan de mensen... Denk ik. Ja, dat zou dus kunnen stimuleren dat mensen eerder hun zogenoemde rechten afstaan. Van oké, het kost geld. Ja. Want nu staan ze alleen maar leeg en dan wordt natuurlijk, het is een hele boedelkwestie, 10 jaar. En het moment dat je moet betalen, dan zie je al heel snel dat mensen daarvan afwijken. Ja, dus goed. Dus, wie oren heeft, die oren. Dat zou ik zeggen, de overheid. Ja. En dan een aanbevelingen. Wat zou volgens u de eerste concrete stap moeten zijn
op dit stuk met betrekking tot dus die invoering van, of althans het hanteren van die territoriaal stelsel? Handhaving, inning. Dan begin je al eigenlijk hier, toch? Dus ik denk dat dat de eerste stap is. En ik denk dat bij de inkomstenbelasting er nog heel veel werk aan de winkel is. Ik denk dat heel veel belastingplichtigen in Suriname nog niet zijn geïdentificeerd. Dus ik denk dat we daarmee moeten beginnen. Ja, en dan aanvullende maatregelen die eventueel onmisbaar zijn bij die overgang? Ik denk dat we sowieso moeten werken aan het stimuleren van ondernemers. Wat ik ook al eerder aangaf, niet alleen de ambtenaren, maar ook de ondernemers kampen met een crisis, dan wel lagere winsten afgelopen jaren. Teruglopende inkomsten. Precies. Vanwege de economische toestand. Dus ik zou daar zeker aan werken om ook hun te stimuleren en dat ze ook in Suriname blijven. Ja. En niet uitwijken naar bijvoorbeeld een Guyana of een ander land. Laten wij zojuist proberen om hier te investeren, waardoor het ook wat werkgelegenheid creëert, et cetera, in Suriname. En ook een inkomstenbron voor Suriname. Ja, er wordt ook veel gesproken over het geven van incentives aan de productiesector om dat te stimuleren. Want uiteindelijk zullen we meer gaan moeten produceren als land om meer inkomsten te verdienen. Hoe ziet u dat? Wat stelt u voor op dat stuk? Wat zou de overheid moeten doen om echt concreet die productiesector tegemoet te komen en te stimuleren? Ik denk dat we moeten beginnen met, er ligt een draft investeringswet. Of het top van mijn head weet ik niet of daarin ook de productiesector is genoemd. Maar dat we ook moeten kijken naar die sectoren. En als de inkomstenbelasting natuurlijk wat lastiger is, er ligt een investeringswet. Dat is wat dunner. Laten we ernaar kijken en kijken wat we kunnen doen voor de groene ondernemers. Of ik zeg het misschien anders, de jonge ondernemers. Ja. Dus belastingvoordelen bieden, maar ook bijvoorbeeld ten opzichte van de importeurs. De import die meestal vele malen lagere belasting betalen dan de mensen die hier voor de productie moeten betalen. Klopt dat trouwens, dat beeld? Nee. Ik denk voor de import, ook als je kijkt naar de BTW, is het gewoon het reguliere tarief van 10%. Wat je wel hebt is dat er bepaalde vrijstellingen gelden. Als je bijvoorbeeld in de productiesector bepaalde grondstoffen importeert, dan kan je een beroep doen op het grondstoffenbesluit bijvoorbeeld. En dan kan je natuurlijk vrijstelling van invoerrechten genieten en daarmee ook de BTW. Dus dat soort voordelen heb je ook al in de productiesector. Maar zijn de producenten zich daarvan bewust? Dat ze gebruik kunnen maken van bepaalde faciliteiten. Want ik heb de indruk van niet. Nou, ik heb het vermoeden van niet, alhoewel dit wel een oude wetgeving is. Denk ik dat heel veel sectoren daar niet van bewust zijn. Dus de overheid heeft op dat stuk werk om die bewustwording mensen faciliteiten overbrengen. Maar ook loopt die wetgeving daar ook niet achter? Nee, ik denk zelf dat het een goed werkend wet is. Het wordt zeker toegepast door ondernemers, kan je zeggen. Ja? Dus tot zover heb ik daar geen problemen ondervonden eigenlijk. Het is alleen het proces dat kost natuurlijk tijd. Hè? Want je dient formeel een verzoek in en dan ga je natuurlijk en dan komt er een hele controle. En er is er een samenwerking natuurlijk tussen het directoraat en de douane, waarbij dan uiteindelijk een advies wordt uitgebracht. En op basis daarvan wordt dan goedkeuring verleend voor de vrijstelling. Oké. Valt er nog wat winst te behalen in samenwerking bijvoorbeeld met CARICOM, als we naar de regio kijken, of internationale partners? Als je kijkt naar de buitenlandse... Ja, ik denk als je het daarover hebt, denk ik dat we kunnen spreken over de belastingverdragen. Dat is natuurlijk ook een agreement met de mensen daarbuiten. We hebben agreements. We hebben het CARICOM belastingverdrag nog steeds niet geratificeerd. Dus dat betekent dat het ook nog niet in werking is getreden. Wat zou die ratificering aan voordelen opleveren voor Suriname? Ik denk dat dat een voordeel zou opleveren tussen wisselwerking tussen goederen bijvoorbeeld, vrij van invoerrechten, BTW onder andere. Dus dat zou zeker een voordeel opleveren. Dus in de onderlinge handel in het CARICOM-gebied? Het CARICOM belastingverdrag
zou ook kunnen betekenen dat de heffingsrechten, mocht jij werken in een of ander CARICOM-land versus Suriname, dan worden de heffingsrechten ook verdeeld. Zo loopt Suriname ook geen inkomsten mis. Ja. Dat is eigenlijk de bedoeling van het belastingverdrag, dat je ook als land mag heffen. Ja. Nou goed, en dan tenslotte, de beleidsmakers, en we hebben net een nieuwe regering, en die maken zich op om ook wat betreft belastingen meer te gaan innen, terwijl we bezig zijn met het hervormen. Wat zou u tegen de beleidsmakers zeggen, die zich afvragen of die hervorming het wel waard is? Ja, de eerste stap is natuurlijk, wat zijn de hervormingen? De inhoud van de hervormingen. En roep hulp in van de deskundigen. We hebben natuurlijk een tekort aan mankracht binnen de Belastingdienst. Maar ik denk dat we binnen het grondgebied van Suriname toch wel genoeg deskundigen hebben. We hoeven daarvoor echt niet naar buiten te kijken. Denk aan het territorialiteitsbeginsel. Ja, letterlijk en figuurlijk. Exactly. Dus ik zou zeggen, kijk op het grondgebied van Suriname. Ik denk dat er genoeg mensen rondlopen met de expertise die daarbij een handje kunnen helpen. En dan, het allerlaatste, wat is uw persoonlijke visie voor een modern, rechtvaardig en uitvoerbaar belastingstelsel voor Suriname? Ja, ik denk sowieso de digitalisering, een plus. Maar wat wij in deze tijd ook zeker niet mogen vergeten zijn de groene belastingen. Vertel u. Ja, ik denk dat wij de groene belastingen niet mogen vergeten. Het is onmisbaar in deze tijd. Ook omdat wij straks in 2028 gaan beginnen met de olieproductie. Maar goed, we zijn al lang begonnen met onze gronden, de milieu-impact in Suriname. Dus ik zou zeggen, laten wij ook denken en meenemen het groene aspect. Maar wat is dan die groene belasting waar u op doelt? Kunt u dat misschien kort uitleggen? Dat kan natuurlijk van alles zijn. Kijk, ik had het over de grondbelasting. Je kan natuurlijk ook een aspect van groene belastingen daarin meenemen. Je hebt grond, je gebruikt het. Dus dat betekent, je vervuilt. Dus de vervuiler betaalt. Dat principe. Ja, exactly. Dus dat betekent dat jij als vervuiler ook kan bijdragen aan het herinvesteren in milieu. En dat zou dan ook betekenen dat voor elke ondernemer, ik denk dat elke ondernemer wel zich debet is aan vervuiling. Dus waarom niet elke ondernemer belasten op dat vlak? Dus niet alleen wat we nu hebben, maar ook de groene belasting. En dan kan je natuurlijk van alles bedenken. De energiebelasting, daar is ook een groene component in. Ik weet dat ze in Nederland de vliegbelasting hadden geïntroduceerd. Maar goed, ik denk niet dat dat hier gaat werken. Want zoveel vliegverkeer hebben wij hier niet. Misschien in de toekomst wel. Maar exactly. Goed. Maar ik denk dat je genoeg belastingen kan implementeren om dat stukje ook in aanmerking te nemen. En ik kan daarover natuurlijk discussiëren van oké, is dat nou een budgettaire functie of is dat nou een instrumentele functie? En daarmee bedoel ik dat met instrumentele functie is oké, je gaat de vervuiler laten betalen. Heb je ook een impact op het gedrag van de vervuiler? Probeer je energie te verminderen? Of probeer je juist meer geld te verdienen. Dus daar kan je natuurlijk oneindig over discussiëren wat de impact uiteindelijk zal zijn. Maar ik denk dat in deze tijd dat het onmisbaar is. Roysaak, mag ik u bedanken voor uw mooie inzichten. Ja, graag gedaan. Een nogal ingewikkeld onderwerp zo nu en dan. Maar u heeft het toch op een hele gangbare, behapbare manier uitgelegd. En misschien dat wij u in de toekomst weer nodig zullen hebben om uw kennis met ons te delen op dit stuk. Ja, dank u wel. Graag. Ja, dank je. Belastingen gaan niet alleen over cijfers, maar over keuzes. Keuzes die bepalen hoe eerlijk, eenvoudig en uitvoerbaar ons belastingstelsel is. Meester Nasna Isaac heeft ons vandaag helder laten zien
waar we staan en wat beter kan. Dank voor haar inzichten en aan u, blijf kritisch, want een sterk Suriname begint met rechtvaardige regels en misschien ook een rechtvaardig belastingstelsel. Dit was Supreme Exclusive. Tot de volgende. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.